De binnenstad van Dokkum kan wel wat extra green broeken. De komst van exact 52 bjem zou hier verroring inbrengen matten. Ze zien er mooi uit, ja. Hartstikke mooi. Dat had jullie altijd gedaan, hè? Een soort green bosk. Ik vind het heel belangrijk dat er gewoon meer natuur in Dokkum is. Ik vind het heel mooi. Ja, ik vind het ook mooi. Ik wil ook dat er meer groen komt. Ik vind het mooi. Het initiatief komt van de gemeente Noord-Eerst-Friesland in nauwe gearwerking met orenpartijen. We hebben afgepraat in het coalitieakkoord dat we meer groen in het openbaar groen gaan willen. Dat is natuurlijk in de binnenstad is dat heel lastig om dat voortdurend uit te voeren. Dus dat maak je wel koppelen aan projecten. Op Koningsdag worden de bjem in het centje zet en officieel presenteren. Maar eerst moet er nog werk dienen worden. Dan hebben we een plantje. Die pakken we eruit, zetten we hem erin. Gewoon met de hand, met dit mooie lasse groen. En dan drukken we hem eerst er een beetje omheen en dan goed even met de voet, zodat de plant net uitdroegt. De bjemmen binnen er net al in voor het onchen van de gemeente. De stad warmt daar trek minder snel op, want het stien, dat warmt heel snel en groen dempt. En groen maakt het ook wat fleuriger van de mensen. De mensen vielen hun er gewoon prettiger bij. En ik ga je dat ze verdeeld worden over de warpen, na Koningsdag. Dus nou, ik vind het zo mooi dat ze dat doen. En ik vind het ook mooi dat ze nou hier binnen en dat ze uiteindelijk naar de dorpen gaan. Dus ja, dan haast wel de verbinding ook in de hele gemeente. En ja, dat vind ik heel leuk bedacht.